Ja, het is een rode draad door het geheel. Het boek zegt het zelf, traveling, Caribbean Heritage. Zodra mensen gaan reizen, je gaat van één plek naar de andere, dat is al toerisme. Je hebt alle soorten toerisme. Maar het feit dat je van een andere plek naar een andere gaat, is al toerisme. En dus wat naar voren komt, is dan hoe de mensen van Nederland en hoe de lokale mensen van de drie eilanden, hoe zij zich op de verschillende plekken, bijvoorbeeld van hier naar Nederland toe, daar in Nederland, of Nederlanders hier naar de eilanden, hier op de eilanden, hoe zij zich hebben ingeburgerd, wat ze hebben gedaan op verschillende terreinen. Vooral ontwikkeling, economische ontwikkeling, qua cultureel erfgoed. Wat ze hebben bijgedragen, maar ook hoe zij de eilanden hebben hoe zij beeld hebben gegeven aan de eilanden. Dus wat vind je in de musea? Wat wordt er geschreven over de eilanden? En hier, wat hebben vooral de Nederlanders, hoe hebben ze de ontwikkeling van de eiland, in ons geval Bonaire, beïnvloed? Bijvoorbeeld, dan vind je geschiedenis van de zoutwinning en slavernij. Al die aspecten vind je dan ook terug. Maar ook wat zien we in de musea hier van die tijdperiode en tot nu toe. Dus de ontwikkelingen nu. Innovatie, digitalisering van informatie. Dus de twee bundels, eentje heet Toen en Nu, de andere En Hoe Verder. Dus dan krijg je twee verschillende periodes van de hele immigratie van mensen. En het is heel belangrijk qua toerisme, want onze eilanden zijn afhankelijk van toerisme. Hoe speelt cultureel erfgoed daarin? Want dat is jouw identiteit. Hoe verkoop je jezelf? Hoe maak je jezelf? Zodat het andere je ziet. Hoe wil je hoe de anderen die komen, hoe zij jou zien? En hoe ga je samen verder? Dus dat is nation branding en nation building. Dus het is, ik denk, topic of the day. Nu ook, ja. Mm-hmm. De boek, waar kunnen ze het kopen? Is het verkrijgbaar op Bonaire? Het is nog niet verkrijgbaar op Bonaire om te kopen. Je kan het wel bestellen van de Leiden Universiteit Pers. Dus kan je op internet gaan en daar het bestellen. We zijn aan het werken om te kijken of we het bij Bruna kunnen brengen, dat mensen het kunnen kopen. Maar je kan de bundels vinden bij de bibliotheek, de openbare bibliotheek, en ook bij Fujikubo. Daar kun je het gratis dus lenen en lezen.